Zo, sportvrienden, een prachtige jonge Davin, gekweekt geweest in de zomer nog, na het seizoen denk ik. Laat jong inderdaad, voilà. Uit twee topduiven bij Van den Heede, Freddy en Jacques. De vader die vliegt formidabel uit Limoges, Châteauroux, Limoges, Tulle, Châteauroux, Tours, Souliac. Komt uit de Seine, die een palmarès kan voorleggen om u tegen te zeggen. Met de Hadize, vijf eerste prijzen, het Châteauroux en Vierzon. Moeder is de 250 van 2008, die in de achtste vliegt uit Bourges tegen 3127, enzovoort, enzovoort. Ook weer een gigantisch palmarès uit de Moby en de Sweet Coffee. En de Moby die komt uit, is een topkweker, waar enorm veel goede duiven uitgekomen zijn, de Moby, dus de grootvader langs moederskant van deze jonge duif. Die komt uit die legendarische Frans, de Rauw Sablon, broer van de tweede nationale asduif. Met het juksel, eerste nationaal Bourges bij Van den Heede. Dus hier gaan we werkelijk in die kern van het hok Van den Heede, waar trouwens reeds zoveel topreferenties kunnen van voorgelegd worden. Niet alleen de topprestaties van den Heede, Freddy en Jacques zelf, met vijf provinciale overwinningen en één nationale dit seizoen. Maar kijken we eens naar de veiling die er geweest is van Jos Tonnet. Kijken we naar Gerard Koopman, kijken we naar Erik Lambour, noem ze maar op. Prosrozen, Wijn en Prosrozen, allemaal op het hoogste niveau geslaagd met die Van den Heede duiven. En hier in de kat eentje om snel te wezen. Nog een beetje geduld mee hebben, voor de kweek is het nog relatief jong, maar de moeite waard. En misschien is het zelfs een duiverke.